Dit is alles gewoon aan Goelem. Zo praat ik nog met je kijk niet houden. Hallo? Ja, ich ga keine Grasserie. Ich ga sicher machen, es kommt hier heim, kann Monroe. Okay, ich rede dir. Alright, bye. Typical leuk! Hallo? Are you in the grocery? Ja, ich bin nur in Grasserie. I have a huge list. Was noch darfst du? Okay, get me canola oil. Ik ga me geregeld, laat me vragen de gooi. Excuse me, oh ik kan van de canola oil. Aisle 2 on the left side, more to the back. Fish? Oké, laat me gaan naar de vis houden, regen. Maar ga nooit van een vis. Van een vis? Ja. Ja, ik ben nu bij de fish department. Oké, de order is done. Bye. Amish, azoi? Mama is zo. Is dat de living is Monroe? De living is Monroe. Wow! Wow.